Eunice en Franklin houden flink huis en eet maar 1 keer per jaar vis uit de Westerschelde. Maar er gebeurde meer deze week. Een overzicht van dag tot dag. Voor de 6e achtereenvolgende dag denderde er maandag een storm over Zeeland. Franklin dit keer. We dachten misschien dat we met Eunice vrijdag het ergste wel gehad hadden, maar daar kwam dus deze storm nog eens overheen. En de schade is groot. Een loods in Anne-Jacobapolder is door de wind volledig in elkaar gestort. En brokstukken veroorzaakten veel schade, zoals hier aan de kerk verderop in het dorp. Er is niemand gewond geraakt, maar de eigenaar is erg geschrokken. Zoals je hier ook ziet, isolatiebrokken en stukken dak. Ik denk, ja, als ik het zo bekijk, ik ben geen expert en die komt uiteraard van de verzekering. Dus we gaan dat bekijken, maar in mijn ogen is de schuur gewoon, laten we het populair zeggen, totaal los. En dan is Gert-Jan vandaag ook nog jarig. Ja, dat is niet echt een heel leuk cadeautje, maar ja, ik krijg niet anders dan appjes voor hulp. En dat vind ik wel helemaal. Ja. Kijk naar deze beelden van de Vlissingse boulevard, waar auto's door de harde wind van Franklin flink last hadden van het opgewaaide zand. En ook de schuiven van de Oosterscheldekering gingen maandag een poos dicht. En dat was voor de 30ste keer sinds de Oosterscheldekering halverwege de jaren 80 werd geopend. En bij schadeverzekeraars stonden de telefoons rood gloeiend. Enkele duizenden meldingen kwamen er daar binnen. Maandagmorgen stond de teller op 2000 en we staan nu halverwege de dag op 3000 schademeldingen, waarvan 1600 voor Zeeland. Dus we zullen vanavond ook met man en macht moeten overwerken om dat allemaal in goede banen te leiden. Herstelwerkzaamheden konden niet worden uitgevoerd dit weekend en dat zorgde voor nieuwe problemen. Niet alle daken waren gerepareerd, dus we zien nu eigenlijk een combinatie van stormschademeldingen en waterschades binnenkomen. Hoeveel al die schades gaan kosten is nog onduidelijk, maar Goedheer kan wel een schatting maken. Ik denk eerlijk gezegd dat dit vele miljoenen zullen gaan zijn en misschien wel 3-4 miljoen euro schade. En de stormen hebben ook schade veroorzaakt aan dijken en duinen. Zoals hier bij het Killetje bij Breskens bijvoorbeeld. Daar heeft het waterschap een noodreparatie moeten uitvoeren aan de dijk. Door de stormen Eunice en Franklin waren hier over 100 meter basaltblokken van de glooiing verzakt en weggeslagen. De reparatie is tijdelijk, waarbij steen over de beschadigde plekken wordt gestort. En na het stormseizoen wordt de glooiing definitief gerepareerd. Iets verderop, bij Nieuwvliet, nog meer schade. Er waren al meters duin weggeslagen door de stormen hiervoor, maar nu is ook het fietspad ingestort. Daardoor zijn er gevaarlijke kliffen ontstaan van zo'n 7 meter hoog. De omgeving is afgesloten. En dan naar een andere schade nu. Schade in en aan woningen. Landbouwgrond die te nat en te zout is. En sinds kort ook trillingen in de nacht die scheuren veroorzaken. Inwoners en boeren in en rond Sluiskil hebben er naar eigen zeggen meer dan genoeg van. Daarom luidden ze opnieuw de noodklok. Bijna een jaar nadat toenmalige minister Cora van Nieuwenhuizen het dorp bezocht. Dit is het kanaal van Gent naar Terneuzen en in het water zit een damwand die het water moet tegenhouden. Omwonenden hebben het idee dat het water onder de damwand doorkomt. Want als ze in hun tuin een stukje grond opsputten van zo'n 20 centimeter diep, dan stuiten ze op een laagje water. En niet alleen inwoners hebben daar last van. Nou, je ziet het hier al dat het behoorlijk nat is. Het probleem is zo groot dat we hier eigenlijk met goed fatsoen eigenlijk niet meer kunnen boeren. Afgelopen jaar hebben we ook wat rot gehad in de aardappels, ook door de wateroverlast en op plekken niet kunnen rooien. Even verderop in Sluiskil is er naast de wateroverlast nog een probleem bijgekomen. Er is last van trillingen. 'S Nachts werd ik wakker. Ik denk, nou, ik drink geen druppel. Dus ik denk, ik weet niet wat er aan de hand is met mijn huis. Het leek wel een woonboot. Ik krijg allemaal van die schuren. Hier van achter, ook van voren. Omdat het gaat allemaal zakken. Trillingen, zou ik maar zeggen. En veel last van wateroverlast en vocht. En hoe voelen die trillingen? Lijken ze zo'n onweersbuis, als ik het zo zeg. En de SGP in de Tweede Kamer wil dat de minister van Infrastructuur, minister Harbers, snel met een oplossing komt voor de problemen in Sluiskil. De beslissing van Emerges om 2 klinieken te sluiten stuit op weerstand. De patiënten worden voortaan thuis behandeld, maar volgens belangenvereniging Ypsilon is dat niet altijd mogelijk. Er zou te veel terechtkomen op de schouders van ouders en andere mantelzorgers. Nou, wij vinden die sluiting van Soteria vinden wij toch wel heel erg jammer. Want dat is toch iets bijzonders in de landen. Soteria is één van de 2 klinieken die Emerges sluit.
In deze kliniek kregen jongvolwassenen die kampen met een psychose zorg. De kliniek werd enkele jaren terug nog landelijk geprezen om de opzet. Cliënten moeten nu zoveel mogelijk thuis worden geholpen. Maar dat is niet altijd een optie, zegt belangenvereniging Ypsilon. Zeker niet als andere gezinsleden geconfronteerd worden met een psychose van bijvoorbeeld broer of zus. Dat betekent dat je rare dingen doet, rare dingen denkt en zegt. En soms uitbarstingen van boosheid. Of soms helemaal teruggetrokken in de eigen wereld. En dat is lastig om dat te combineren met een gezin? Dat is heel lastig, ja. De sluiting van Soteria en een andere kliniek voor mensen met angststoornissen heeft alles te maken met de visie van zorg van Emergus. Beter worden doe je thuis. Gezondheid is niet alleen de ziekte aan zich. Het is ook gewoon zorgen dat je weer mee kan doen in de maatschappij. En zeker voor mensen met een psychiatrische ziekte is dat heel erg van belang. Want vaak liggen die al wat buiten de maatschappij. En dan helpt het niet om ergens opgenomen te worden op een klinische afdeling. En als je dan uitbehandeld bent, weer terug moet naar je thuissituatie waar je opnieuw je leven op moet pakken. Als het echt niet gaat, is er altijd plek in de kliniek, benadrukt Emergus. Maar wanneer bereik je dat punt, vraagt de Belangenvereniging zich af. Die maakt zich ook zorgen om de extra druk voor mantelzorgers. Zo is er het voorbeeld van een Zeeuwse moeder van wie de zoon lijdt aan psychoses. Hij verwaarloost zijn huis. Dus bij haar liet de zoon alles liggen. En zij ging dan eerst poetsen voordat de hulpverlening kwam. Maar ze zei eigenlijk is dat toch omgekeerde wereld dat ik moet gaan helpen. Terwijl de hulpverlening toch ook een handje toe kan steken. Strenge stikstofregels. Het zal allemaal wel. Nieuwe woningen hebben we nodig. Dat vindt een meerderheid van de Zeeuwen. Zo blijkt uit een enquête van onderzoeksbureau GFK in opdracht van Omroep Zeeland. Inmiddels weet bijna iedereen dat er te weinig woningen zijn en dat de situatie de komende jaren niet per se verbeterd gaat worden. Veel woningbouwprojecten liepen vertraging op, mede door de regels rondom stikstofuitstoot. Uit een enquête van Omroep Zeeland blijkt dat ruim de helft van de Zeeuwen woningbouw belangrijker vindt dan bijvoorbeeld de stikstofregels. Versoepel daar even wat in, dat je wat op gang krijgt. En ook vanuit Den Haag, want daar begint het allemaal, moet de regelgeving wat flexibeler kunnen worden, zodat een provincie wat flexibeler kan zijn. En ook de gemeentes wat meer mogelijkheden hebben om nu snel mogelijke woonlocaties te bebouwen. De komende jaren mogen er in Zeeland bijna 8000 woningen bijgebouwd worden. Maar alleen in groeikennen die daarvoor speciaal zijn aangewezen. Uit onze enquête blijkt dat maar heel weinig Zeeuwen het daarmee eens zijn. Anders hebben wij gewoon als jongeren gewoon geen enkele optie. Het is gewoon heel vervelend, vooral in waar wij aan het kijken zijn, dat is aan de grens. En alles wat betaalbaar zou kunnen zijn voor jongeren, wordt ook gewoon allemaal opgekocht door mensen die er veel meer bovenop kunnen leggen. Dus wij krijgen überhaupt niet eens de kans om te kijken of überhaupt iets te kunnen vinden. Een vriendin van mij die zoekt wel gewoon een huurwoningje en die wil wel graag in een dorp. Goes vindt ze op zich ook wel oké, maar dan wel een beetje in de buurt van Goes. Maar het is best wel lastig nog. Ondertussen willen we wel, samen met mijn vriend willen we samen wel gaan samenwonen natuurlijk. Maar ja, ik zie het nog een beetje somber in op het moment. Het is gewoon heel erg duur. Je kunt langs zoveel dorpen, kun je aan de plint, aan de buitenkant, kun je best 10, 15 huizen bijzetten. Zodat de vraag voor dat dorp, dat er aan kan worden voldaan. Sommige gemeenten gaan hier al mee aan de slag, zoals de gemeente Reimerswaal. We kijken ook heel nadrukkelijk, zoals ook hier in Waarden, naar percelen die tegen de dorpen aan liggen. Het liefst ook die we al in bezit hebben, want dat werkt natuurlijk gewoon sneller. Om ook de dorpen op die manier uit te kunnen breiden. Want heel veel Reimerswaalers willen gewoon blijven wonen in het dorp waar ze nu ook wonen of waar ze opgegroeid zijn. Meer informatie over de enquête vindt u op onze website. Het kabinet stelt een coördinator aan om de PFAS-problematiek in Zeeland aan te pakken. Dat schrijft minister Harbers in een brief aan het provinciebestuur. Zeeland moet zo'nzelfde coördinator hier aanstellen. Dat moet het aanpakken van het probleem makkelijker maken. Er zijn veel organisaties die allemaal over een klein stuk ervan gaan. De minister gaat nog in gesprek met de provincie hoe die rol precies ingevuld moet worden. Eet per jaar maximaal 1 keer vis uit de Westerschelde. Dat schrijft het RIVM in een tussenrapport over de gevolgen van PFAS in de Westerschelde op de volksgezondheid. In vis en garnalen zit zoveel PFAS dat je zelfs bij het eten van kleine hoeveelheden al te veel PFAS binnenkrijgt. Maar 1 vis per jaar, dat is nogal wat, of eigenlijk is dat helemaal niks, zegt verslaggever Jan Vogel.
Even om het voorbeeld te schetsen. Een gezonde man van 85 kilo ongeveer mag per week maximaal 374 nanogram PFAS binnenkrijgen. Dan zit je aan de gezondheidskundige waarde. Om even te vergelijken, daarvoor heb je ongeveer 5 gram vis uit de Westerschelde nodig en ongeveer 5 gepelde garnalen. Nu zijn ook mosselen en oesters onderzocht. Daarvan mag je er nog wel veel meer eten. 40 keer per jaar mosselen, 100 keer per jaar oesters. Maar ja, daar valt dan weer over te zeggen. Die wordt niet zo heel vaak opgevist in de Westerschelde. Omdat uit eerdere onderzoeken al naar buiten kwam dat er veel PFAS in de vis in de Westerschelde zit, is het provinciebestuur niet erg verrast over de resultaten van het RIVM. Erg verrassend is het niet, maar het is natuurlijk nog steeds gewoon zorgwekkend. Maar ondanks die zorgen neemt de provincie zelf geen extra maatregelen. Dat is niet onze rol. Onze rol is echt heel klip en klaar. Vanaf het begin af aan hebben we dat ook gezegd. Wij initiëren het onderzoek, wij geven daar opdracht voor. We hebben daar geld voor gekregen van het Rijk. Maar interpretaties van de resultaten, die zijn natuurlijk vooral aan de deskundigen, niet aan ons. U probeert de regie te pakken, ondanks dat u zegt, nou, het is niet onze rol. Ik kan me voorstellen dat dit wel betekent dat u misschien strakker die regie probeert te pakken. Bij regie hoort ook echt de deskundige aan het woord te laten. Dus uitspraken zoals van wat is nou verstandig te doen met het eten van vis door sportvissers. Nou, daar heeft de GGD inmiddels ook al een uitspraak over gedaan. En verdere uitspraken nogmaals, ja, dat hoort ook bij regie. Deskundigen hun ding laten doen. En de resultaten die het RIVM naar buiten bracht staan in een tussenrapportage. De verwachting is dat het volledige onderzoek in april klaar is. De Zeeuwse gemeenten kregen de afgelopen 2 jaar ruim 6 miljoen euro aan steun voor culturele instellingen. Dat geld was bedoeld als noodsteun om de coronacrisis door te komen. Maar op dit moment is de helft van dat geld, 3 miljoen euro dus, nog steeds niet uitgegeven. De nood was hoog in 2020 en dus kwam er geld vanuit Den Haag voor de lokale culturele instellingen. En ook in 2021 werden er forse bedragen overgemaakt. Wie nood hoort, denkt aan haast. Maar vooralsnog zit een groot gedeelte van het bedrag diep in de gemeentelijke zakken. Over 2020 en 2021 kwam er vanuit Den Haag ruim 6 miljoen euro voor de lokale culturele instellingen naar de Zeeuwse gemeenten. Sommige gemeenten, zoals Vlissingen en Capelle, zeggen desgevraagd bijna al het geld verdeeld te hebben. Maar de meeste gemeenten geven aan nog forse bedragen in kas te hebben. Middelburg spant de kroon. Dat heeft verschillende redenen. Wij hebben om te beginnen alle subsidies gewoon doorbetaald. Ook als er verder niets tegenover stond, omdat wij die infrastructuur heel erg belangrijk vinden. Dus dat komt eigenlijk nog bovenop die 6 ton die al uitgegeven is. En er zijn ook landelijke fondsen geweest waar instellingen en organisaties een aanvraag konden doen. Het Zeeuws Cultuuroverleg, waar een aantal culturele organisaties verbonden zijn, krijgt inmiddels veel positieve verhalen over de steun. Er is gebruik van gemaakt. Dus instellingen hebben de weg weten te vinden naar de gemeentes om dus die extra ondersteuning aan te vragen. Dat is eigenlijk ook altijd toegekend. Maar andere kunstenaars en artiesten, met name de ZZP'ers, vragen zich af waarom zij niet gezien zijn bij het uitdelen van de noodsteun. Nee, dat geld is absoluut niet naar ons toegekomen. Er zijn heel veel aanvragen gedaan, maar je kon als losse ZZP'er bijvoorbeeld niet aanvragen. Ja, het is gewoon heel lastig. Of je kreeg maar een derde, je kreeg helemaal niets. We hebben inmiddels wel het idee dat zij een beetje tekort gekomen zijn. En we gaan kijken met andere gemeenten, met de provincie, of we daar nog wat aan kunnen doen. Het geld mag in principe uitgegeven worden zoals de gemeenten dat goeddunken. Maar de cultuurverenigingen vinden dat dat geld sowieso over de cultuur verdeeld moet worden. Voor 3 miljoen zou je fantastische broedplaatsen kunnen realiseren, atelierruimtes, expositieruimtes. Die dingen die echt nodig zijn om te laten zien wat er nu gebeurt, wat makers nu aan het doen zijn. En dus ja, ik kom heel graag met die mensen in gesprek. Ik denk dat de gemeentes met de instellingen om tafel zouden moeten zitten van hoe gaan we dat bedrag nou besteden? Want we moeten natuurlijk voorkomen dat het aan lantaarnpalen of wat dan ook gegeven wordt. Dat is niet de instelling. En verder gaat de raad daar zelf over. Die hebben natuurlijk budgetrecht. En als zij zeggen van, nou ja, er blijft toch nog over, besteed het daaraan of daaraan. Ja, dat is de rol van de raad. Maar in eerste instantie kunst naar de en cultuur. ja. De reacties op de verdeling van het geld zijn in de Zeeuwse culturele wereld dus verdeeld. Misschien dat voor de verdeling van de resterende miljoenen een manier gevonden kan worden waarmee iedereen tevreden is. Het is inmiddels meer dan een jaar geleden dat er voor het laatst 2 grote drugslabs in Zeeland zijn opgerold. Dat lijkt op het eerste gezicht goed nieuws, omdat ze verdwenen lijken te zijn. Of zijn drugscriminelen net wat slimmer geworden dan de politie?
Begin februari vorig jaar ontdekte de politie in Waterland-Kerkje en Ossenisse 2 drugslaboratoria. In Waterland-Kerkje werd op grote schaal crystal meth gemaakt en in Ossenisse werd ecstasy geproduceerd. Sindsdien bleef het stil. Er werden weliswaar in Leeuwendorp en Vlissingen nog kleine productielocaties aangetroffen, maar die zijn niet te vergelijken met de grote drugslabs in de buitengebieden. Grote vraag is hoe dat zo ineens kan. Komen er minder tips binnen? Heeft de politie beperkte capaciteit om dingen uit te pluizen? Zijn de criminelen misschien naar andere plekken vertrokken? Of worden er gewoon minder drugs geproduceerd? De politie weet het eigenlijk ook niet precies. We hebben geen concrete antwoorden op die vragen. We hebben wel het vermoeden dat het kan komen doordat er nog steeds veel informatie naar ons toe komt vanuit de geheime chatberichten die we de afgelopen jaren onderschept hebben. Dat levert veel werk, waardoor we zelf wat minder actief de boer op gaan om tips na te lopen. Criminoloog Shanna Meelbaum, die zich bezighoudt met drugscriminaliteit, heeft enigszins begrip voor de keuzes van de politie, maar ziet ook een schaduwkant. Ja, aan de ene kant is het natuurlijk voorstelbaar, want er zijn miljoenen berichten ineens toegankelijk gemaakt, waar heel veel analisten zich nu mee bezighouden. Ja, aan de andere kant zijn drugsproductielocaties natuurlijk ook gevaarlijk voor de omgeving. Er kan explosiegevaar zijn. Dus je zou eigenlijk willen dat daar zo snel mogelijk actie op ondernomen wordt en dat ze ontruimd worden. Eén ding weet de criminoloog zeker, drugslabs zijn er nog steeds. Het kan ook zijn dat criminelen misschien slimmer zijn gevonden of hun locaties hebben verplaatst. Want ze wisten natuurlijk ook wel van, de politie heeft heel veel data in handen gekregen. Misschien is het slimmer om mijn lab te verplaatsen. Maar er is geen reden om aan te nemen dat de drugsproductie zelf verminderd is. De mondkapjes mogen weg. De coronamaatregelen zijn voorbij. En daarom was het feest bij basisschool Het Honk in Capelle. De versoepelingen werden gevierd met een culturele dag waar kinderen verschillende workshops konden volgen. Dan maken we een vogel of eigenlijk allemaal beeld en vorming heet dit volgens mij. En we hebben ook nog een voorstelling van Diewertje Blok. Ze gaat op reis en ze neemt mee een tandenborstel en onderbroek, een boterham met kaas, een kistje, een telefoon. En de kinderen hebben vanaf nu vakantie, maar ze gooiden alvast de mondkapjes weg voor na de vakantie. Opgeruimd staat netjes, zullen we maar zeggen. Ja, over opruimen gesproken. Dit is ook het einde van Zeeland de Week voor nu. Nog een mooie avond en tot morgen.